gefeliciteerd met je tweede wereldtitel op de 1000 meter. Dank maar je. Wat een bizarre ontknoping was het. Het is vrij hectisch natuurlijk met de disqualificatie van Thomas nog en de laatste rit ook. Dus ja, kijk, dat is eenmaal nu sprinten nu en dat kan allemaal helemaal gebeuren. En goed, ik heb vandaag gewonnen. Ja, is dat gewoon een nuchtere conclusie? Zo moet je wel naar kijken, vind ik uiteindelijk. Hè. Van Thomas, hè, dat ging je hem zeker niet. Hij was in mijn ogen ook wel zeker een kandidaat om eventueel mij te verslaan. Ik heb me wel hiervoor aan de taak kunnen houden. En dan resulteert dat eigenlijk tot de titel. Ja. Ja, Thomas Kroll is natuurlijk een goede vriend van jou. Hmm. Is dat dan een smetje op zo'n wereldtitel? Of kan je hier echt wel heel blij mee zijn? Een titel is een titel. En ik neem elk titel graag in ontvangst. Ik bedoel, het is heel erg lastig om zo'n titel te winnen. Twee keer helemaal. Maar goed, natuurlijk, kijk. Toen hij gedisqualificeerd werd, was er wel een beetje een soort van ongeloof. Dat zo op dit moment dan gebeurt. En ja, het is heel erg balen. Maar tegelijkertijd, ik had het EK sprinten, was ik ook gevallen op de eerste afstand al. Dat is voor mij ook meteen klaar. Dus dat kan gewoon eenmaal gebeuren. En ik moet er zelf niet te veel op terugkijken natuurlijk. Ik bedoel, ik moet gewoon genieten van deze titel en er gewoon heel erg blij mee zijn. Maar natuurlijk, het is geen fijn moment voor Thomas geweest. En ik denk dat Jack ook heel graag ons op 1 en 2 had willen zien. Ja, voor jou is het wel piek op het goede moment. Twee weken geleden versloeg je Thomas al net aan. En nu ben je er gewoon ben je de wereldkampioen. Ja. Terwijl het begin van het seizoen stond je er nog niet. Nee, klopt. Ja, kijk, ik begon gewoon heel erg slecht dit seizoen. Er waren natuurlijk wel heel hier en daar natuurlijk wel redenen voor. Hey, ik had materiaalproblemen. Natuurlijk achteraf denk ik wel van ja, het is logisch dat ik dan heel slecht rijd. Maar goed, op het moment zelf was het natuurlijk, zat ik onder de vraagtekens van waar zou het aan kunnen liggen. Dat maakt het voor mij wel heel lastig aan het begin van het seizoen. Gewoon 6 weken lang gewoon echt slecht rondgereden. En dan zit je toch wel een beetje achterover te krabben van heb ik nou wel de juiste keuze gemaakt. Jack was ook eens, Jack zat natuurlijk ook een beetje van ja, waar zou het nou kunnen liggen, weet je. Ik bedoel, gewoon heel eerlijk zijn, ik reed gewoon echt achteruit. Ja, jullie wisten het allebei niet. Nee, nou goed, Jack zat een beetje naar techniek te kijken, maar goed, ik wist van mezelf, van kijken terug naar de jaren hoe ik rondschaats, van oké, er klopt iets gewoon niet, ik raak gewoon niks. En ligt dat aan mij? En ik dacht eerst van, het zou wel aan mij kunnen liggen, maar tegelijkertijd dacht ik van ja, het is niet alsof ik niet getraind heb dit jaar. Is dat dan de twijfel van, het is een nieuw programma? Nee, nu kijk, met ik ben heel trainer. Erg een persoon die heel erg niet graag naar externe factoren wil kijken. En kijk altijd naar mezelf. En dat was meteen op dat moment, eigenlijk had ik misschien wel extern wat vroeger erbij moeten gaan stappen. En gelukkig brak mijn brug uiteindelijk. Als die gebroken was, had ik er nog lang op gereden. Dat laat gewoon zien dat er gewoon echt metaalvermoeidheid was geweest op dat moment. En heb ik gewoon op slappe bruggen rondgereden. Ja, dan raak je gewoon niks. Ga je nu met vertrouwen richting het Olympische seizoen? Het geeft in ieder geval vertrouwen dat ik gewoon 3 wedstrijden achter elkaar gewoon echt wel een goed niveau laat zien. En dat natuurlijk, ik bedoel, ik ga liever met zo'n gevoel naar het Olympische seizoen toe dat vandaag mislukt en slechtste race rij van het seizoen. Dus zeker dit geeft natuurlijk mij wel zeker zelfvertrouwen. En in ieder geval dat ik wel de juiste keuze heb gemaakt. Dankjewel, geniet van de titel. Top, alsjeblieft, dankjewel.